Jouw broer. Nee, jouw boete. Maar jouw vrouw is een kind zwanger, nee. Waar het zij van hij kind wat geboren wordt. Is ik kan zo beurtje. En wat? Is ook bij een seconde. Yo, die wil een slam. Een vrouw nou dan met mensen zien hem elke dag. Koning zien hem bij maar God zien hem nooit. Wat is dit? Kijk niet. Hij maakt het gebruik je zin van jongen. Antwoord is bij die vrouw. Je antwoord is mensen zien elke dag mensen. Koning zien bij maar andere koning zijn niet genoeg voor andere koning niet. Maar God zien nooit andere God in zijn leven goed. Oké, die eerste vraag is lief op pa? Voor mijn pa? Ja. Ik lief voor mijn pa, ja. Oké, nou kom ik maar Mijn pa gewoon. maakt van mijn ma zwanger mee. Nou, we gaan een sprongboek doen, hij zien niet meer. Dus als ik een video aan jou gaat vragen, mensen zo een vragen, zien ze hier een sprongboek naar Makwaland, zien niet meer. Oh yeah. En die wat die van mij kennen, mijn naam is man. Nou, jullie weten hoe ik het doen. Toen ons elke keer moet doen van jullie weten. Anders dan kan het dan. Oh yeah. Awee. Die wat die van mij kennen, mijn naam is Mandou. En jullie video hoe ik het doen. Ik doe het zoals ik al het ook keer het moet doen. Maar jullie weten van deze kale ding. Awee. Die wat die van mij kennen, mijn naam is Mandou. Ja, dat is een kale ding. Tante sekaledang. Ada sekaledang swan. Dau. What's your name, brah? I'm Pablo. Pablo. Why Pablo? Okay, you Pablo. Pablo, what's your type, my bro? I like girl, sharp girl. Different. You like what? Girl that not the hippo girls, not the big ones. So you don't slender. Now, okay, Yeah, so I understand what is your type there. So I feel like he's your type. Ooh. He's your type. No, Would you give him a chance? him? I would give me a chance. My guy. What? What did you say? Give me a chance. My guy. I'm dus bezig met een video, nee, als het eruit is met jullie. Kan eens een video maken. Als het eruit nee. Oké, als ik mag vragen, wat is jullie zijn naam? Jodine en Abigail. Jodine en Abigail. Oké, Jodine en Abigail. Als ik mag vragen, wat is jullie zijn type van mansmensen? Light skin met krullen. Je moet eerlijk zijn, light skin met krullen. Oké, hij is verstaanbaar. Oké, ik Standig content. exactly, nou kijk je. Standaard is allemaal anders. Nou kijk je, ik feel like die man is light skin, hij krullen haar, hij is eerlijk zien ze. Staan hij niet uit. Als het omdat tijd wordt lang geweest. Nou, hoe lang moet die man zijn? Hoeveel centimeter? Moet ik langer als jij geweest zijn? Dus kijk je, als ik jouw ouderdom rechtrijden, als ik jouw ouderdom rechtrijden, I'm gonna even shoot. Wat lijkt je trek je in? Wat trek je zo in? Maar hoor gewoon, maar als ik het verkeerd rijden, dan kan je voor me hartklappen zijn, kan ook voor mij. Als jouw keuze, als jouw Als het keuze. dan rijdt met jou. Als jouw je bent broer. Hoeveel jaar oud is ze? Kom schat. Als ik naar smaak kijk, oké, depends zo. Maar goed, moet je gaan, hij is hierin. Zo 24. Verkeerd. Ik zeg maar, oké. 20. Hoeveel gaat je klap? Breder klap. Ja, kom Nee, in. maar. Ook nog niet daar, Yusufie. Schat, kom maar. Ja, ga jou, schat. Dit heb je bout. A tattoo, which means hij is 22. 18.
22. Wacht. Wacht. Nee, hij is Als ik regen. Hij is recht, ja. Als ik regen. Mijn ID is het. Nee, maar daar hangen we er vanavond. Ah, daar hangen we er. Zoentje vergis. Het is niet op je lap, Op je wang. Kijk Hou eens. je mijn broer, man. Duidelijk, man. Awal me masakan. Fuck man. Wat zeg? Nee, ja, wil je wezen mee bro. Serie mensen, waar is die man zijn naam, man? Guys, ladies and gents, Jogan. Ik is bij Jogan. Don't that. We hebben die, kijk, hier zijn een paar vrouwen mensen wat we weten, wat is die man zijn tijd? Hij type. Oh, wee. Ja, ik heb die type. Zet die Weet tijd. je niet typen? Ja, man. Het liefst één ding. Net één. Wat lijkt je een vrouw mens? Okay, but like it gonna go. Basically. Wat is je? Ask me a question for you, so like man. Wat lijkt je girl? And a girl. First is personality because looks fade. Personality stage. Personality stage. Yes. Oké, ik voel mij broer. Drie mensen personality stage. Maar ze looks gaan obviously fight zien als ze jonger raakt. Als ze ouder raakt. Dat is begrijp die man een kans. Nou, man, ik ga een piepen. Maar niet. Maar bro, wacht op. Ze hebben zijn extra gehad. Nou. Wat is de grootste red flags geweest? Hallo vriend, Eerste red flag. Of. Ja, moet terug zo. Wat was een red flag? En alles. Wat is een red flag? Een vrouw mens. Een vrouw mens. Bij jou. bij mij. Ah, wij. Late replies. Late replies. Ja, dat is algemene ding. Algemeen, oké. Iets wat niemand zal expecten, mijn broer, man. Of kijk, like, Oké. wat was je grootste geheim? Wat jij weggestikt hebt voor jou exa. Of exa. En ik ga zien. Dat je gaat zien het. En je laat uitgevonden. Allemaal ziet behalve je. Hallo weet nou nog niet. We gaan nou uitvinden. Maar nee, maar. Allah weet niet precies wie hij is. Hij is kwijt. Kijk hier. Hoeveel getallen is er op horloge? Op een 1 to 3, 12. 12. Probeer weer. Maar we moeten mooi Gebruik je praten. common sense. Is tot 12 op die tijd. 12 tot 12 is Hij loopt zo, hij loopt. na 24 uur in de dag. Ja, maar hij loopt 1 to 12. We waren niet van hoeveel uur aan het dag. Nou, die wiskunde bezigheid. Hoeveel getallen is er op een klok? Die getallen op een horloge. Sinds hij Rolo horloge, ik weet nog niet wat is de rechte naam. Dat is een oude bezigheid en wat. Analogische klok denk ik. Ja. Analogische klok. Hoeveel is er op een klok? Los voor iedereen uit me bro. Los je hier uit. Hoeveel getallen Net is die er? getallen Oh van wee. 1, 2, 3, 4 en zo. Hij getallen. Zus, 1 o'clock, 2 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock en zo. Hoeveel getallen is Is er van hij op een klok? Ze weten niet. Ze staan bar, Maar maar wiskunde is zijn werk verloren. 15 getallen. Weet je wat? Ze mijn. Van 10 af, ja. Van 10 af. Je basically 2 nummers en dus 3 wat bijgeëerd wordt. Ja. Hou mijn bras. Zeg voor die mensen, wat is die mensen namen? Mijn naam is Michael. Michael. Het is Michael. Net Michael. Oké, mevrouw Michael. maar Kijk, is die het- mensen- Die vraag is, mijn broer. Wie is die mensen gunsteling artiest wat muziek maakt? Doe dat zie. Wie die man die speelt in promo? Hij lijkt me zo gewoon laatste thuis gehad. Zal ik weten. Dan kijk je, ik ga de song zingen. Maar moet je maar net verder zingen. Zodat het rechts ben je maar. Oké. Ja, ik wil... Die song zijn naam. Nee. Zij gaat niet horen, maar moet net verder zingen. Als ja. Ik wil moe. Maar je man van mij afbreken voor die shit, maar ik ben moe. Zo verder. Kaya man nakabaliw ko siya pati. Bye. Ka na post right Ik ben moe, Nee bro. Kijk hier. Laatste song. Waar was je al daar? Ik je over mij nama. Zij iemand anders. Ja, yan ang di vrouw eh. Die weet het hoor. Bro. Wat is die mensen type man? Wat Wacht. type Wat girl? een vrouwmens? Wat zoek jij in een vrouwmens vaas? Nog een bij. Als je nog bij vrouwmens. Nee, maar als je nou moet kiezen. Kijk, zeg maar ze is nog bij Dijs en ze moet nog kiezen me bro. Wat zoek je definitief in een vrouwmens? Jouw vrouwmens. Een vrouwmens wat jij wil hebben bro. Wat zoek je in een vrouwmens? Kijk hier. Wanneer loyaliteit doen? Yo bro. Bro. Nou oké. Bro. Realiteit. Nou kijk hier, ik feel like hierdie man is baie loyal. Zoals je die man een kans geeft.
Bro. Wat jullie veel pa? Sam. Sorry my bro. Sorry ayah. Ja bro, daai te hoor my bro. Maar kijk je, net een voorbeeld nu. Als een slang je pa op zijn penis bijt, nee, vooruit. Vraag me een vraag. Nee, maar hy gaan dit nie pas nie. Vraag een vraag. Kijk je, slang je pa op je penis bijt. Zou jij gefout zijn? Ja, ik zal. Zo is mijn dag. Wag op. Op iets minstens, wag op. Wat is anders? Wag op. Ja man, respect. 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 So met ander woorde my bro, jy gaan op 'n ander man se penis lê my bro. Nee, wag, wat is dit man, asie? Nee. niet buiten van, als je me nou As met jou pa. zou je niks doen. As jy pa sien, ek is lief vir jou pa my bro, as verstaan daai konsep verstaan. Nee. Na respect man bro, kijk je deze van. Maar die mense is alle Franse. Zo is het man. Met respect joh. Maar dat is reg so. Ah, wel bro, kijk. Zeven die mensen, waar is die mensen naam? Pion. Bion. Oké, Mr. Bion. Kijk hier man, de eerste vraag is. Zeg me je maat 4 kennis nee. In kunstenaam is Noord, Zuid, West. Waar is die vierde kunstenaam? Pion. Bion, oké. Kijk hier. Andere vraag is, wat gaan op? En ik kom nooit af. Je ouderdom. Oké, nice, slim. Kijk hier, laatste vraag. Wat is slim? Ja. Waar is 1 plus 1? Wie? 2 plus 2. 4. 3 plus 3. 6. 4 plus 4. 8. 8 plus 8. 16. Wat heb ik voor je gevraagd? Als je slim. Nee, maar weet je wat? Wat? Zij is slim. Zij is slim. Zij is slim. Maar die vraag is, als je poeta slim? Ja. Is het? Poeta koko man. Zeg maar jouw pa. Nee, los je man, als met je poeta zien. Oké, kijk hier, die vraag is, kijk hier. Zeg maar naar jouw ankel. Jouw broer, nee. Zeg maar jouw broer. Maar ik jouw vrouw ze kan zwanger. Wat het zei van, ik kan wat geboren voor. Als je poeta slim. Hey, y'all, come look at this. Mijn broer. Hoe zeg je poeta slim binnen? Zeg maar jou broer. Ja. Zeg maar my broer. Zo, ik ben gewoon met mij zeggen. Is rood. My broer maak my vrou se kind swanger. Yes, ja. Wat is ek van die kind? Wat geboren wordt. Ek is sy ankel. Na? Ek is sy ankel en sy ek weet nie of die oom is nie. Ek is nou nie Nee, maak zeker van jezelf. Moet je aan. ankel en oom. Ek weet nie of die dieselfde dinge is nie. Verstaan ze? Ja man, always I'm only talking. Ons is blij wat ze hier om hier te wees. Ons is wat? Ons is hier om hier te wees. Nee, nou waar zijn die mensen? Waar is ons? Oh, persig. Persig. Je kan sy hoenderplaas. Pesa, Hoenderstuitplaats, nee. Dat is baie hier. Moet nie vir hulle kop te wat het. Oké, nou kijk hier. Jullie is familie, nee. Ja, ons is amper naggies geweest, maar bloed is amper daar. Jullie was amper nog eens, nee. Ja. Niet bijna ingelopen. Ja, hij is recht. Nee, hij is recht, man. Hij is recht. Los op. Hij is recht. Hij is recht. Kijk hier. Zeg voor die mensen, waar is die mensen tijd mee, bro? My type. Als hij lid ben, kom ik zeg het. Ja, je Amantjes Romans. Afkop. Het hol. Ja, enige tijd hol. Wat nog? Mijn broer. Ek gaan iets aan my hand opsteek en gaan iets sê. Ja, ze mag. Jy lag, maar ek wil net iets sê nie hoor. Kijk, zo slim, broer. Ek wil net iets sê man. Je mij. Asseblief, jy moet opbou. Ek weet wat jy nou doen. Als je waren. Jy sal geskiet word. Maar kijk hier in, mijn broer. Laatste vraag. Wat gaan op en ik kom nooit af? Kom ik antwoorden. Nee. Nee. Die vraag Jelle wiet. Nou, jelle wiet. Jou ouderdom? Ouderdom. We zijn met jouw ma, mijn bro. Niet mijn ma. Jouw ma had 4 kennis, nee. Noord, Jullie hebben naai me hier. Zuid en Oost. Waar is die 4e kunstenaar? Als je wees, moet waren niet. Hey, wat jou gesig in 'n loopjie huis. Zo, in die gezicht gevat. Sê al weer van oor van. As kom by daai. Jouw ma had 4 kennis, nee. Noord, Zuid en Oost. Waar is die 4e kunstenaar? Dan die oom wees hy.
Als het niet één keer. Nice. Als het niet meer, halleluja. Nee, maar Halleluja. hij is niet kanker. Said. Wees, zien ze. Als bezwees Hou me. je van je hand, hè? Dan met die kinderen. Yes, dus vat je aan me. Dus vergeet je de school. Jouw broer, jouw boete. Hij heeft niet meer. Zij boete. Ja, jouw boete. gehad, maar hij zit er nog bij huis. Maar ze gaan aangaan. Jouw broer maakt jouw vrouw zijn kind zwanger. Wat het zei van een kind wat geboren wordt. Ja, ze heeft naar die kind zo ompie. En wat nog, ja? Ja, Jimal, hoe kan ik wel ompie en Steve Pavel wezen? Ja, het is twee goed tussen, maar wat is het? Het is je ankel en wat? En nou, jouw vrouw. En ik kind zelf, en die kind zou maar zijn park. Dan niet. Just, ik sta niet meer, bro. Ja, die kuil is een pillen, man. Dat lijkt maar jong anders. Maar nou is Arem, bro, respect, joh. Ja, met Duidelijk, respect, joh, man. duidelijk. Doei, bye. Zeg voor die mensen, wat is je naam? Mijn naam is Nika. En ze is hoeveel oud? 12. 12, oké. Nou kijk, je zeg maar nou, jouw maat 4 kennis nu. Eén kunstenaar is Noord, Zuid en West. Wat is de vierde kunstenaar? Nika! Sorry, ja. Oké, maar het gaat op en komt nooit af. Je ouderdom. Kijk je, wie is jouw gunsteling persoon wat muziek maakt? Nika wist nog een Philander of Kaitlyn, dat is één mens. Kaitlyn, Alibi, Afrikaanse artiest, wat Afrikaanse Afrikaanse. muziek maakt. Kijk in het land. Kaitlyn Philander. Maar kijk je, ik ga een song zingen, maar we zijn net tweede zo. Als het eruit met jou. Maar een makkelijke song. Ik weet niet, als kijk maar zo. Oké, het is zo gaan zo. Waar was je Alida? Toen eet je bij mij naar maak. Zij heeft iemand anders gekregen. Dus die hele dag met zij gezeten. Zij was lief voor mij. En zo zijn we samen staan. Die aan mijn donker daar. Als die vraagt wat ik aan mijn kamer zou vragen. Zo zij samen staan. Oké, nou, is genoeg. Oké, die volgende song is. Ik weet hoe we gaan die song, maar ik ken die song. Die song zijn naam is Alles was een droom. Oké, ja. Zo, Zij weten nou ik voel. Zij weten wat Nee, ik nee, Oké, nee, hij is genoeg. Kijk, je weet je wat is een slim meisje kind. Ga graag, wat dat zijn nou? Dat is. Wat wil je één dag wist? Oh ja, vrouw. Ja, vrouw. Kijk, ja, wat ik voor jou kan zeggen is dat. Moet je school lossen. Veeg hard. Sta die at least 2 uur a dag. Ja. At least 2 uur a dag. Ja. Alsjeblieft, man. Nou, kijk, ik wens alles voor het beste voor je pad voor te zien. Maar dank je. Zit je los je school? Ik zal. Laatste vraag. Hoeveel is het? 4 maal 0. 0. 0. 4 maar 0 aan je. Dat is 4 aan je. Ja, ze mijn broer. Ja, dat is kakslappen. Nee, man, dat is niet bouw. Ja, dat is slim, man. Nee, die kunnen slim. Kijk hier, nee, weet je wat? 0? Het blijft 0. Kijk hier, enige iets maal 0 blijft 0. Kijk hier, kom eens, gaan we daar zo. Maar is ook tijd, man, en een vrouw mensen. Nee, man, ik heb die, ik heb die type, ik hoef je zo. Bij dit type. Ik kijk voor zijn innerlijke. Zijn innerlijke. Ja, niet voor mensen, ik is lief voor jullie. Iemand wat meer bewijs. Ja, dat is mooi. Ik moet die in kan wees. Hey, ik zie dat is niet meer. Als je like, hij perfect in wie zo'n zoete zin. Of die woord die daar kan zijn. Dat is ook wat ik zeg. Je zit hier mee, denk ik, man. Je hebt bewijs voor je. Ja, ik is liever jongen, maar dat is kop die we elke dag mee komen te zien. Die skop die liever liever zien. En hij zal het doen. Dat zijn je. Laatste vraag. Jouw broer. Nee, jouw boete. Maar jouw vrouw is kan zwanger, nee. Wat het zei van hij kind wat geboren wordt. Mijn boete. Yes. Oké, wat? Jouw vrouw is een kind zwanger. Wat het zei van die kind.
Is kan sa upo sih. En wat? Is sa upo en si umpi. Yo, di mana slam? Di mana slam? You. Inderdaad, wat hebben we? Hoeveel nomes zijn op horloge? Zullen we de video kijken? Hoeveel nomes zijn op horloge? 12 nomor. Probeer weer. Dah, hoeveel nomor sa upo lu sih. Hoeveel nummers? Hoeveel nomes zijn op horloge? Dah sih nomor as letters. Getallen, kom ik zeggen getallen. Hoeveel getallen zijn op een horloge op een klok? Op klok. Oh, ze zijn 1, 2, 3, 4. Hoeveel is op een Dah sih klok? 12. Masih 12. Als het 12 is. Maar ik gelijk een zin, maar op een horloge is dat 15. Oké, dan kom ik vraag je nog een vraag. Toch? Wat is je voor geboorte en na geboorte? Wat is de mens voor geboorte en na na geboorte? kost? Nee, Wat is de mens voor geboorte en na geboorte. 7 minuten. Jo. Wat is de mens voor geboorte? Een mens of een type. Wat is een mens voor geboorte of na geboorte? Voor je baba geen na je Ik baba. weet dingen. Daar Daar is is een simpel jongens, wie wat? Je zegt hier, je zit en daar, je zit de hoenen. Zie je, maar verstaan je? Verstaan Je ze? daar de hoenen. de eier dan niet hoender. Nou, zeg, hoe verstaan ze? De eier mee bro. Een geboorte. De eier mee bro. Dank voor jezelf mee bro. Nee, als er echt zo, Dan vraag je nou dan mensen zitten elke dag. Koning zit hem bij, maar God zit hem nooit. Wat is dit? Mensen zien hem elke dag. Mensen zien hem elke dag. Koning zien hem. Bij man, God zit hem nooit. Weet je wat is dat? ja, als je Kijk hier, bij makkelijk, gebruik je sense of humor. Antwoord is bijna de vraag. Je antwoord is mensen zien elke dag mensen. Koning zit bij man, andere koning, dat zijn niet genoeg, wat zijn andere koning. Maar God, ze nooit andere God en ze zijn goed. Ja. Ja, ik had gewoon brainwash. Oké, die eerste vraag is, alsjeblieft opa. Voor mij pa? Ja. Denk liever voor mijn pa ja. Oké, nou kom ik maar Mijn pa gewoon. maakt van mijn ma zwanger mee. Ons moet lief, Pa ons moet maakt lief. 8 kanders mee pa. 8 kanders. 8 kanders. Ja. Nou, Ik liever mijn pa en mijn ma. Als er echt zo, nou, kom ik maar gewoon voorbeelden. Als een slang, in Zuid-Afrikaans, Slang. als een slang je pa op je penis bijt, zal zij geveit zijn. Ja, joh, drank gaat. Ja, als je van drank gaat, is ja, is Nou, live. kom zo. Maar die opa mij bro. Nee, pa. Hij leert daar zo, dit is hij pek. Waar? In die grond. Daar wordt niemand op zijn kleding, dat lopen dat ducks. Pa, hij die niet. Als je lopen die pillen begraven, joh, zo, hij zei dan was het 6 gebied. Jij is liever je pa. Ja of niet? Even snake bite your father on his, Ja, die wacht man. on his, on his dick. Je bent slecht. When you suck his dick. Ik wil wat die oma. En Pa, hij moet zakken. Ja, ik kan nooit die. Dat je zegt. Oké, wat is rooi, maar rechts is blauw pijn? Ik denk dat ze Last question. Hoeveel getallen is er op een horloge, op een klok? Talen. Numbers on a clock. How many numbers are there on a clock? Als twisted vraag. Because my time is wrong. So I don't know how many numbers are on the clock. How many numbers on the clock? my time is always right. Ik heb hem al reeds gevraagd. En ik heb verkeerd gezegd. Hoeveel numbers is er Only op een 12. klok? 12. Moet je antwoord geven? 15.
15. I was 15. 1, 2, 3, 4. No, you don't count that 1, 2, and 1, 1. You must leave that 1, 1. Nah, you must Let's number. One is a Number. Say the number. 12th number. It must be Zero the is a 12th number. number. It's 15. 0 is not a number. It's It's like 15. 11, 12, and Oh, 13. you Yes, answer. it's what? Yeah, you see, It's- that's two numbers. It's apart from each other, so which means it's 15. No, I know it's That's how 15, many but numbers the there are on the numbers. clock. Why is 15? man? Why is 15? It It is because 11 is too late. Hours, not 12 It hours. is because 11 is too No, it's late. not 15 hours. 12 It's is too actually late. 12. I know. You know, but you didn't consider the whole. Oh, nee. Kijk hier. Kijk, dat is een worm, man. Vooruit, bro. Laatste vraag. Die vrouwmensen willen allemaal wie? Is die single? Wie ik? Oh. Ik weet niet voor kan vinden. Hij heeft vinger niet. Ai. Oh, ja, hij heeft vinger. Hij. So you can Which see the means hij fingers. heeft een rangvanger. Ai, hij heeft, yes. Amerika. Nou, alle wil wit. Wat is jouw red flag in een vrouwmensen? Wat is een red flag in een woman? Okay. It's a fucking personal question. No answer. No comment. No comment, nee, als je. I have my red flag, so I'm over. Oké, zo kijk je nou, die mensen willen ook wit. Wat is die mouwste ding? Wat ze ooit gaan doen? En die ex. Hoef ik niet zo privaat als je. Het kan het I'm mouwste just doen. gonna make my wife pregnant. 5 times both of them. Then it's sorted. I wish I was you. Wish I'm a pregnant. Yeah, I wish I was you so that I can also I will stand by his have side. 5 girlfriends. Hou je achter me. I wish I was you so that I can also have 5 girlfriends to make pregnant. No, not 5 girlfriends. Only 5 two wives. wives. Yeah, 2 wives. Oh ja, 2 wives. 5 children. So yeah. Hi auntie. I love you. Oké, zo ik ga nu niemand, dat is alfa vandaag. Nee, maar ik heb die niet vragen, nee. Dat is alfa. Man, die kan maken, ik zeg je, kom Dat is net, rechts ik wil gedaan. helpen, lekker bij jou bij te moeten. Die man, je blije stank man. Alweer mensen, nou kijk je, hij was alfa vandaag zijn video geweest. Hier in Sprongbok naar Makwaland. En kijk je, moet niet vergeten om te comment, like en te subscribe. Volkom. Van deze kale ding. Sman, down! Zang! Ik is een kapenaar, die kan wel mijn stem ze wel nader staan. Baby girls maken dan, ze niet zo door laten aan. Just give it to me. Ik is een kapenaar.